we hebben net de fietsenstunnel geopend die de verbinding tussen het centrumgedeelte en het noordelijke gedeelte van Rotterdam weer verbindt. Ja, en dat is natuurlijk groot nieuws voor alle fietsers die hier heel veel gebruik weer van zullen gaan maken. Geweldig! Ja, we zijn heel blij dat hij weer open is. Want we wonen hier op de Provenier Singel en ja, ik vind hem ook heel erg mooi geworden. Ja, heel mooi. Dus, en ook een verbetering voor mij, want het is een korte route. We kunnen weer snel naar de stad en ja, hij is een stuk mooier geworden met die drie lichtkoepels. Goede verlichting erin, beter dan dat erin was. Daglichtgaten gemaakt, zodat daglicht uit het station door naar de fietsentunnel kan vallen. Dus het is ook daarmee een veel veiliger, sociaal veiligere tunnel geworden. Het feit dat oude elementen van het oude station van architect Van Ravenstein, dat die meegenomen zijn. En het feit dat er straks een heel mooi entree is voor het station, een rode loper, vanuit het centrum van de stad naar het station. Ja, daar zijn mensen ook echt enorm over te spreken. Ja, het was even omrijden al die jaren met de verbouwing natuurlijk. Maar dit is de meest efficiënte, meest snelle verbinding. Dus ja, heel erg mooi dat die weer open is. Het einde van de stationsverbouwing is in zicht. De mensen van de gemeente Rotterdam, van ProRail en van de aannemer Mobilis zijn heel erg hard bezig om op het station, maar ook het stationsgebied onder handen te nemen. Ik vind het mooiste station van het land. Maar goed, ik woon in de regio Rotterdam, dus ik kan bijna niet anders als ambassadeur dit te zeggen.